The energy vibration lezing voor de sun, moon en rising vis mensen. Het is de eerste week van maart. De week begint van 26 februari tot en met 26 februari tot en met 4 maart. Oké, dus gefeliciteerd met jullie verjaardag. Als je verjaardag is tussen 26 februari en 4 maart, de verjaardaglezing is al daar. Het is een week dat je gaat even vooruit gaan. Je gaat een situatie weggeleden uit even achter je laten en move forward. There is a sort of whatever that je hebt verloren, het is goed. Het was niet voor jou. Laat het even los. This is the crowning of your week dat je gaat iets verloren. Maakt niet uit, oké? Als wij bekijken de dag, de eerste deel van de week, heb je twee energies. Het eerste deel van de week is dat neem rust op maandag. Dinsdag komt en die energie of de toren, dus een reinigen en de balancing uit van injustice situatie komt even uit te balanceren. Maar wat gebeurt met de rust van de touw is beoordelen. Dat betekent dat daar was een geheim dat was onder de tafel. Dit komt bloot op en je komt hier achter om te weten. En je zit in een energie van een soort van energie van zo is dat echt gebeurd. Dus tussen maandag en dinsdag krijgen jullie informatie en je gaat even realiseren dat een situatie was plaatsgenomen, dat zoiets is, iemand was aan je computer of iemand heeft informatie doorgegeven of dat was een geheim tegen jou gehouden en dat soort van ding. Maar ik krijg dat veel van jullie komen achter dat iemand was in je telefoon, in je huis, aan je computer, dat soort van ding, dat je gaat even achterkomen in het begin van de week. In het middel van de week, je hebt een situatie mee te maken met de energie van de toren. En de energie van de toren heeft mee te maken met de supervisor en een soort van uitbarsten met je supervisor. En met dit moet je proberen om te krijgen even balance. Je moet even proberen om te krijgen even balance in het midden van de week, want daar komt een oplossing tussen u en je boss of je supervisor, dat soort van ding. De oplossing gaat je even kiezen of gaat je even zien dat dit situatie is niet voor jou en je gaat even nadenken om weg te lopen hiervan. Wat gebeurt en met de oplossing van deze situatie heeft mee te maken met deze prinses van staven, prinses van de zwaarden. En dit is een watermanmensen. En ik heb de gevoel dat het is een watermanmensen, maar ik ken een tweeling voor sommige mensen en ik ken een weeskal voor sommige mensen. Dat deze persoon heb hier tussenin gestaan en zorgen voor deze oplossing tussen u. En het hoeft niet je baas per se, maar ik kan dat het is iemand dat is een ram of een leeuw, oké? Dus we gaan even verder en we bekijken het eind van de week. Eind van de week, het is een situatie waar je krijgt en verloren van iets. En ik kan eind van je werk of... maar het is zoiets, dit is al gebeurd en is gewoon nou dat je weet wat is gespeeld en wat is... zoiets als het geheim komt uit waarom heb je je werk verloren en waarom mensen heb je echt onderhoud gehaald en nou de informatie komt bloot waarom is dat en dat komt door deze man. En deze man is een stier, maag of steenbok persoon. Oké, deze man is niet echt lief. Is geen goede man. En dat is de reden waarom dit is gebeurd.
Outcomes is de eind van een situatie en een nieuw beginning komt daaraan. En je hoeft geen zorgen hier om te maken. Whatever de situatie is, ik zei altijd als zulke situatie speelt in mijn leven, dat betekent in een mensenleven, dat betekent dat het was niet voor jou. De basis van je lezen is dat de liegen en bedriegen is nou tot een eind gekomen. Oké, dus de beoordeling is dat je gaat weglopen van de liegen en bedriegen. Dat is bij u gebeurd. En de energie van justice komt in. En justice heeft een balans gebracht. En nou de end van de liegen en de bedriegen, dat is gespeeld. Omdat soms, als jullie weten, de dingen dat is gespeeld zonder dat je het weet, je zal niet willen weten. Oké. Outcomes is de nieuw liefde. Nieuw liefde komt naar jou naartoe. Outcomes is een nieuw positieve situatie dat komt op tafel. En dit wordt best wel goed. Die andere energies dat ik heb hier is 2 energie. Je mag eentje kiezen. En gebruik deze energies zo. Kom terug, visualize hierop. En maak je winsten en je droom. En dan ga je even zien dat het is best wel uitgekomen. Dus kies een van deze en maak je winsten en je droom. Whatever vraag dat je hebt, dit is de vraag. Denk hier even na voor je een beslissing gaat maken. Neem tijd om even na te denken over een bepaalde situatie. En hier krijg je een goed uitkomst van. Dames en heren, ik ga het jullie wensen een zeer, zeer positieve week. Namaste.